Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze eerste paasdag, zondag 20 april. Een kort overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij 2 brandende schuurtjes afgelopen nacht in Hulst is waarschijnlijk asbest vrijgekomen. Dat meldt de veiligheidsregio Zeeland. De brandweer wist te voorkomen dat het vuur zou overslaan naar een naastgelegen woning. Rond 4 uur vannacht was de brand onder controle en begon de brandweer met nablussen. Meer groen, ruimere terrassen en minder parkeerplekken. De grote markt in Hulst gaat op de schop. Ja, zo vlug mogelijk mee beginnen, denk ik. Hulstenaren konden hun ideeën indienen bij de gemeente. En wat blijkt, aan één ding hebben ze een bloedhekel. Alle auto's toch wel, die hier voorbij scheuren aan behoorlijke snelheid. Ik bedoel, je mag hier maar 15 en niemand doet dat. Die auto's mogen hier wel verdwijnen. Dus te druk en veel te hard soms de auto's zijn. Dus ja, mag gerust wel verdwijnen. De gemeente heeft gewikt en gewogen en komt nu met 4 ontwerpen voor de grote markt. Hulstenaren kunnen kiezen tussen deze tekeningen. Ik vind dit eigenlijk mooi. Ik weet dat groen eigenlijk dat meer de voorgrond krijgt. Mijn keuze zou het dan zijn tussen deze en die. Ja, hier zie je toch nog wel wat parkeerplekken en ja, verder ook wel een hele grote open markt. En ja, hier is het gewoon heel erg kaal en vind ik jammer. Dus mijn keuze gaat toch naar die, als ik moet kiezen. Inwoners hebben tot 31 mei om te laten weten welke tekening zij het mooist vinden. De gemeente hoopt eind dit jaar een definitief ontwerp klaar te hebben. Maar één ding staat vast, het aantal parkeerplekken gaat omlaag. Pasen is een tijd van verbinding, ook tussen jong en oud. En dus bezoeken in Sluis kinderen van de basisschool senioren in zorginstelling Rozenoord. De ouderen hadden een toepasselijke activiteit bedacht voor de kinderen. Een hele haas! We komen binnen en ze zeggen, we hebben een verrassing. In de tuin liggen paaseieren verstopt. En wat dacht je toen? Leuk! De kinderen mochten in de tuin paaseieren zoeken die de ouderen geverfd en versierd hebben. En stiekem is dat zoeken naar paaseieren voor de ouderen net zo leuk als voor de kinderen. Ik kan het niet laten. Dat is leuk om te doen, hè. En dan, er is toch wel heel veel enthousiasme bij die kinderen, hè. Dat voel je je nog weekend. Nou ja, bijna iedereen vond het leuk. Wil u zelf ook niet even meehelpen met zoeken? Nee, dank je. Zolang er zeker niet bij hoeft te zijn, vind ik het prima. De kinderen gingen hun eigen gang en konden met gevulde zakken naar huis. Neppe paaseieren, gewone paaseieren, surprise paaseieren en een paashaas. En ook de kinderen kwamen niet met lege handen. Ze gaven een verrassingspakket aan de senioren. Met chocolade erin. Jullie hebben een pakket meegebracht. Oh, dat is leuk, zeg. Mag ik het ook pakken? Wat vond u daarvan, dat de kinderen dat hier kwamen brengen? Leuk dat ze het komen aanbieden, ja. En nog meer paastradities vandaag. In Renesse is het vaste prik om op eerste Pasen de zee in te duiken. Weer is wat anders dan een nieuwjaarsduik. En met een watertemperatuur van rond de 11 graden en een lekker zonnetje misschien ook ietsje aantrekkelijker. En hoe was het water? Ja, echt koud. Hoe voelde dat? Ja, ik vond het wel lekker. Meneer, hoe was het? Fresh, but absolute okay, I think. Yeah. First time? It's the second time, but the fact is, if you run with all the people, you don't care about if it's fresh or not. It's very great. De paasduik werd al voor de 16e keer gehouden. Volgens de organisatie stonden er meer dan 2000 mensen op het strand. En hoe ga jij verder het paasweekend nog doorbrengen? Ik moet morgen nog 1 dagje even knallen en dan ben ik eindelijk na een week even een dagje vrij. Ja. Ga je dan ook nog een paasduikje doen? Nou, ik denk dat ik lekker de warmte opzoek. Ja. Hou je er zelf eigenlijk helemaal niet van? Maar dan mag het iets warmer zijn. Ja, dan mag het iets. De watertemperatuur is 10 graden op dit moment. 10,1 op die gele boei daar gemeten. Dus iets warmer mag wel. Ja. Nou, lekker nagenieten dan. Gaan we zeker doen. Dankjewel.
Op deze eerste paasdag begonnen we op de meeste plaatsen droog in de provincie met soms flink wat ruimte voor de zon. Maar er zat hier en daar ook al wel wat bewolking en viel er lokaal al een eerste lichte bui. Na de loop van de middag werd de buienkans vanuit het zuiden steeds groter en vielen er hier en daar enkele buien. Het werd nog wel vrij warm in de provincie, op een aantal plaatsen zelfs 18 graden en stond er vanmiddag maar weinig wind. Nou, vanavond vallen er eerst nog een paar buien, maar vannacht is het overal droog met vanuit het zuiden ook steeds meer opklaringen. Het wordt niet heel koud, minima zo tussen de 6 en 8 graden en staat er ook komende nacht maar weinig wind. Nou, morgen hebben we te maken met een wisselende hoeveelheid bewolking. Hier en daar valt een enkele bui, misschien wel met onweer. En de middagtemperaturen zijn dan iets lager met zo'n 16 of 17 graden. En staat er ook morgen maar weinig wind. Nou, de rest van de week hebben we ook te maken met een wisselende hoeveelheid bewolking. Op dinsdag en woensdag kunnen er nog een aantal buien vallen. Maar later in de week zal het meestentijds droog zijn met meer ruimte voor de zon en middagtemperaturen dan van ongeveer 16 graden. En met het korte weerbericht zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu op deze eerste paasdag. Ik wens u nog een hele fijne avond.